De buitenkant van het oude bankgebouw moet nog ompakt worden, maar de binnenkant is al haast klaar. Er is keuze voor een bijzondere inrichting. Het gebouw heet Innovatiehuis Lauwers Delta. Dit maar de Lauwers, Lauwers Delta, de rivier de Lauwers eigenlijk uitdrukken en de omgeving daar alleen maar. Het is de bedoeling dat je creatieve bedrijven komen. Dan eerst natuurlijk net een zaken maken. Innovatiehuizen binnen de vooral in grote steden. In dorpen komen ze eens net voor. Twaaielien, zegt initiatiefnemer Everts, in Denemarken een innovatiehuis in een soortgelijke regio als Noord-Eerst-Friesland. Internetbedrijf Sterk uit Huisterveen schucht het wel zitten. En zal van februari zo af voor een pad uit het innovatiehuis waar werkje. We willen hier ons vestigen in het innovatiehuis om de simpele reden dat we dagelijks bezig zijn met projecten, het ontwikkelen van websites. En als we innovatief bezig willen zijn, wat we moeten zijn, dus nieuwe technologieën, nieuwe producten bedenken, etc., dan zal het altijd aanleiden van de projecten. Nou, projecten krijgen bijna altijd verrang, waar trouwens minder innovatief kunnen zijn. Door we dat extern, dus in het innovatiehuis, dan hebben we geen aanleiding van ons primaire proces. Op het stuit binnen 3 bedrijven die het overwagen om haar in het huis te vestigen. Eind dit jaar moeten er een stuk of 8 zitten. Een uitdaging lijkt het in een krimpregio als Noord-Eerst-Friesland. Maar de ambities zijn heeg. Uiteindelijk moet er zelfs nieuwe bedrijven ontstaan. En moet er uit 3 jaar 100 nieuwe werkplekken bij komen. Momenteel is zelfs heel volle Lietse bedrijven hier naar komen. Mensen die vanuit de Randstad zeggen van we willen naar deze regio daar, naar Noord-Oost-Friesland, naar het Westenkwartier. Ik spreek wekelijks met dit soort mensen. Maar ze zeggen van ja, de faciliteiten zijn nog net heel dol optimaal. En dat willen we oppakken. Het innovatiehuis opent het waren op maandag 4 februari.